Beste mensen, het hoogtepunt van deze Friesbloed 2013. We halen een stikmannig hoogtepunt noemen. In de vorm van optredens en bandjes en interviews en dat soort dingen. De uitreiking van de Friesbloed Zadel Award 2013. En je mag in de kranten lezen kent, maar ik wil graag de nomineerden van z'n vieren die hier binnen even vragen. Oh, er staan al een paar, die binnen. Die rekenen er al op. Ja, is Jan Isbrandi, is die er, hè? Siep van de Ploeg, van de Kast. Jan Isbrandi is er. Oeh. Je wordt spannend deze keer. Is Siep er, hè? Ja. Ja. Siep. Siep. Waar is Siep van de Ploeg? Doe die bril even aan, dan liggen ze sprekend op Siep. Beste mensen, ga de bril op, want ik moet even oplezen. Je mag in de krant al lezen, maar de nomineerden van de Friesbloed Zadel Award in 2013. Willem de Vries, die is DJ bij Omroep Friesland. Helpt beginnende artiesten in het zadel en is daarnaast al jaren actief in de muziek onder de naam Willem Waardpik. Ja. Geweldig. De tweede nomineerde, dat is Marius de Boer. Marius de Boer, Toezenpoort, muzikant, distributeur van Friese muziek. Een ervaren rad in de Friese muziekhistorie. Terug het schreeuwen van muziek, mijn hitpotentie. Rebouille, Maria. Mij werk je aan de cd Cohen in het Fries. En dan hebben we de kast. Nou, daar hoef ik veel niks voor te zitten. Een Nijendijk. Siep van de Ploeg. Het is vol is net nou. Johannes Riepma. Dat is dus tweede nominee. Upcoming. Ja, ik praat even in het Engels ook nog. Regiotalent. En die was tweede bij The Voice of Holland. En is een promotor van Friesland in al zijn wijzen en al zijn dingen die belangrijk zijn. De vijfde nominee, dat is het festival Pijendij. Alle simmers in Drachten, een groot succes, goed georganiseerd, streetfestival. En Jan Isbrandi is de jaren en jaren de motor van West. Maar goed, ik kan maar hier winnen, mensen. Ja, ik kan maar hier winnen. Mag ik even een goede papier pakken? Ik verwacht je nu de envelop van Janinke. Janinke, de envelop. Ik doe even mijn papier aan de kant. Ja, even breken. Het ben al een mooie. Dus het bosje bloemen zal voor de vrouw wezen. Ik doe de envelop hier. En ik lees voor wat er op deze brief te lezen is. De Friesbloed-winnaar van het Gouden Zadel. Dat gaat naar deze persoon. Die op jonge leeftijd al een grote passie hier van muziek. Die schreeuwt op 12-jarige leeftijd een eerste toneelstuk. Van de afsluiting van de 6e klasse. Hij had al pianoles. Maar nooit een lezen wie net zijn sterkst. Hij keerde een gitaar op zijn 60e. En richtte een new wave band op in 1970. Een bekendere band kreeg een culthit met een stiepen van Jan Douwe Kroeske en Henk Westbroek van het Goede Doel. Het is niet spannend meer, hè? Nee, maar doe maar gewoon terug. Nee, gewoon terug. Ja, ophouden dingetjes. Die band die kreeg het licht was net een platencontract. Jammer dan, er wordt een eigen platenlabel oprichten, Marista. De band treedt een prot op 2 keer Noorderslag, 2 meter sessies van Jan Douwe Kroeske. En de band houdt op te bestaan in 2003. En deze man heeft verder onder de naam Marius. De winnaar van het Gouden Zadel 2003, Marius de Boer!
Een paar dikke tuten en een bosje bloemen. En het voornaamste cadeau. Namens de stichting Volkswork, de Volkswork Foundation, het Gouden Zadel 2013. Die gelukwensen, Marius, had een eerste reactie ook, best helemaal Perplex. perplex. Nee, super bedankt. Ja, mooi. Super. Ja, gouden zadel. Hier Ja, echt ja. net. Nee, heel erg bedankt. En ik ben blij dat ik dat woon. Ik ben ook heel blij dat dit festival hier is. Voor het tweede jaar. Ik hoop dat er een heel soort jaren terug is. Dat is helemaal super. Vooral die Friese artiesten. Dus, mooi werk, jongens. Bedankt. Marius, ik dwar het haast net tevreden. Maar worst toen een stukje spelen. Ian Vest. Hier vest. Mensen, een groot applaus voor Marius de Boer. Vesco de Jest. Waarom fluister maar het meer? Ik is de jongens betiet nooit nest. Is de nacht dan je er voorbij? Is de nacht dan je er voorbij? Zoveel stilte om hem heen. Zo praat met me mooi heen. En als hij die jongens just ons die schouder naar de kop, is de jest al haast voorbij. Is de jest al haast voorbij. Is de jest al, is de jest al, is de jest al haast voorbij. Van hem aan, als toen wie smakken, dat de schreeuwt haast in een slier. Waar ik zich ergens in die nee. Was de hele nacht prakkeseerd. Ik heb die razen jet op bed. Is de jest al haast voorbij? Is de jest al haast voorbij? Is de jest al, is de jest al, is de jest al haast voorbij? Ik schudder on die dwang. Ik schudder on die lippen. De winter is haast voorbij. De mooie komt dichterbij. Doorstel in het nog maar voor. Het allermooiste van het land. Naar de leefste in de brand. Is de jest al haast voorbij? Is de jest al haast voorbij? Is de jest al, is de jest al, is de jest al haast voorbij? Hartstikke bedankt, hele fijne jongen. Oké.
don't know.